Goedemiddag. Hallo. U bent langs een bordje gekomen vandaag waarop staat dat de hond aan de lijn hoort. Nou zie ik dat hij netjes bij u loopt en hij doet niet zoveel kwaad. Maar ik kan niet de een zeggen wel en de ander niet. Nee, Snap er was je? net nog een die had hem opgelopen. Ja, ik ben ook niet de eerste die ik al gewaarschuwd Nee. heb, maar hond aan de lijn graag. Ja. Ja? En ik heb de gewoonte om 1 keer te waarschuwen. Dan ben ik zo duidelijk mogelijk, dacht ik. Goed. En dan kuieren ze weer verder. Maar de hoen on het touwtje. Gelukkig maar, want losser in de hoen bin net goed voor het wild. Ik hel je meestal het voorbeeld van de reeën, die er toch aardig in binnen in dit bos. Die hij een jongen nou kregen, die binnen nou overal aan het fretten en zorgen dat ze goed in conditie binnen, want er komt straks ook weer een winter aan. En als het hele simmen door het trog steeds verstoord worden en verjaagd worden, dan kennen ze niet aan hun conditiewerkje en dan gaan ze dus slecht de winter in. Sikkers is een boetengewone opsporingsambtenaar. En hij had hier de volgende klant alweer te pakken. Goedemiddag. U weet dat de hond hier aan de lijn hoort. Hij doet niet zoveel waarschijnlijk en hij ligt ook lekker bij u. Maar ik kan niet de een zeggen wel en de ander niet. Dus ik heb graag dat u hem vasthoudt. Ja? Hartstikke mooi. Nou is er alleenig, maar hij werkt het geregeld geen met collega's van orenorganisaties en de politie. Die zijn de Taffersjochkringen. Een onpak die het nou ook boeten de provincie opvalt. Ja, we zeggen nou dat Drenthe en Grace die toch zien van hoe dat hier werkt. En die het toch een beetje omarmd en zijn van nou dat willen wij ook wel. Dus die komen er nou wat bij en er zijn wat gesprekken overal en die samenwerking is al op gang eigenlijk. En, hier en daar kan het nog wel eens wat beter en wat de prioriteit bij sommige organisaties is nog net zo bij dat handhavenlijns, maar meer bij oordingen, maar we zorgen toch dat dat wel aandacht krijgt.